Gooit in de prullenbak overal. Het waait in het rond en komt in de zee. Plastic soep is niet oké. In Afrika is er weinig water. Nederland heeft ook niet veel voor later. Zuinig doen, zet de kraan goed uit. Water besparen, goed besluit. OOGPUNT Spraakwater Rap. Spraakwater Water Rap. Loon op zand. Water Rap. En als je niet gelooft, heb je water in je hoofd. H2O Water Rap. Dit is de Vaert. Water Rap. Kaatsheuvel vol. Water Rap. En als je niet gelooft, heb je water in je hoofd. Over het riool hebben we veel geleerd. Vochtige doekjes.